Hoe had je hem gehad? Hier. Ja, daar. Wappa. Maar dan had ik misschien geslagen. Wappa. Dan staat hij weer daarin. Ja, dat is... Je doet het niet meer normaal, hè? Nee, jij dan. Gisteren zei nog u. Maar dan gaan we in geburgerd hier, hè, joh. Je loopt het snel af, hè? Wat? Trouwen. Zal hij Kun je hem nou? hier hebben, daar voelen. Die gaan nu eerst naar Parijs toe, hè? Ik vlieg met je mee. Hey, vlieg met je mee. Kijk! Je oude droom. Kijk! Bodemloze put. Zoveel goede zorgen, dat verwacht je niet voor zo'n prijs. Sunweb. Wist u dat 4 van de 5 honden ouder dan 3 jaar vastgelopen hebben gevoerd? Maar daar is iets aan te doen. Neem een kussen. Je mag meer. Je bent een grap.